Op het EK Kvoorbal in Dordrecht spelen het Nederlands team vreed de hele finales in Portugal. Bij de selectie van Oranje zitten 3 LDODK'ers, waarvan Marjolein Kroon en Erwin Zwart een basisplek kregen. Een verslag van Frederik Wijma. In de tarrieding op dit EK is Erwin Zwart in een vakkamer met Celeste Split, Mick Snel en Marjolein Kroon. En dat draait lekker. Nou, Portugal eigenlijk ben we al heel de tijd samen in een vak. En mij, Mick en Celeste. En dat wie jong ik zei. En dat is natuurlijk hartstikke mooi dat je van tevoren jaren dat je de hele finale mee speelt. En nou de finale nog, hè, daar geven we voor. Marjolein Kroon is zoend dit seizoen ploeggenoot van Erwin. En ze binnen beide op dreef dit duel. Ja, die doen hartstikke goed. Ik kan er met heel veel plezier naar kijken. Ik zie Erwin die heel erg gegroeid is, vooral in het samenspelen. En ik zie Marjolein vandaag lachen in het veld en dat is voor haar zo belangrijk. Dus dan geniet ik daarvan, dan vind ik dat heel mooi. De concurrentie in Oranje is bijzonder groot. Maar het lijkt erop dat Zwart zijn kans pakt had. Wie enorm geprofiteerd heeft van het vele erdoor wisselen is Erwin Zwart. Die toch in andere toernooien een beetje last had om echt aan te sluiten. En ik denk dat hij nu gewoon een van de grotere jongens is geworden. Heerlijk combinerend wint Oranje uiteindelijk maar 31-10. Zwart en Kroon vielen maar vaak prima aan. Ja, we trainen al een tijdje met dit vak. En de ene keer gaat het beter dan de andere keer. Maar vandaag over het algemeen wel een goed gevoel aan overgehouden. En we zaten er lekker in. In deze vorm zou het samen kennen dat dit vak met Erwin en Marjolein starten mij in de finales in België. Ja, dat zou heel goed kunnen. Ik weet het niet. We zullen het zondag wel zien. De bondscoach maakt het Joer bekend waar het starten zal in België. Erwin Zwart hoopt het vanzelfs op zijn eerste basisplak in een grote finale. Ja, dat is je doel, dus natuurlijk als topsporter ga je voor het heust haalbaar. Ja, die gaan beide starten, dat denk ik wel. Ja. Maar dat is uiteindelijk aan de bondscoach, alleen verwacht ik wel dat zij gaan starten. Ja. De finale begint om 11:12.